Op 19 april was handbalvereniging FICAS Aalsmeer te gast bij hoofdsponsor FICAS Software BV. Het was een feestelijke, maar ook belangrijke avond voor alle betrokkenen, want diverse sponsorcontracten zouden die avond worden ondertekend. Alle gasten werden verwelkomd met een hapje en een drankje en natuurlijk was daar de enthousiaste blik op heden en toekomst van voorzitter Mike Multi over onder andere het nieuwe jeugdplan en het te bouwen sponsorhome boven de kantine. Na de presentatie van de binnenkort te verwachten nieuwe verenigingswebsite door vicevoorzitter Marius Dekker was het tijd voor het officiële gedeelte. En dat vond plaats op diverse locaties in het FICAS gebouw. Als eerste was aan de beurt Flint. Mijn naam is Hans van der Zwet van Flint Adviseurs en Accountants. Wij zijn gehuisvest in Aalsmeer. En wij sponsoren al sinds wij Flint heten, dat is een jaar of drie, sponsoren wij jonge ploegen. Jong, dynamisch, daar staan wij voor. En uiteraard hebben wij ons de laatste drie jaar best gezocht in Aalsmeer en omstreken. Of wij iemand passend konden vinden en die hebben we gevonden in FICAS. Dus we zijn blij en trots dat wij sinds kort de sponsor van FICAS mogen zijn. Dus de combinatie Flint, FICAS, daar staan we met z'n allen voor. Op de volgende locatie kwamen de contracten op tafel van een nieuwe sponsor, namelijk Flora Holland. Hallo, mijn naam is Marcel Klaas, ik ben van Flora Holland en ben vanavond bij de sponsorbijeenkomst van FICAS. Het is voor mij de eerste keer. Wij zijn nu ook voor het eerst sponsor van FICAS. We hebben een hele enthousiaste presentatie gehad vanavond van met name de voorzitter en de vicevoorzitter. En als dat de maat is voor de professionaliteit en het succes, dan wordt het een geweldig seizoen. Marcel, dankjewel. Dankjewel. De derde locatie, in een weer geheel andere stijl, was voor de Rabobank regio Schiphol. Mijn naam is André Rolloos. Ik ben directeur retail van de Rabobank regio Schiphol. Een van de sponsors van de handbalvereniging FICAS. En ik moet u eerlijk zeggen, ik sta hier toch met enige trots bij een vereniging die uitgegroeid is tot een van de grootste handbalverenigingen van Nederland. En ik ben ook ontzettend trots op het feit dat wij als lokale Rabobank deze vereniging mogen sponsoren en meehelpen aan de toekomstige ontwikkeling om deze club in de toekomst nog beter te maken. Dankjewel. Dankjewel. Tot slot weer terug in de ontspanningsruimte is het de beurt aan hoofdsponsor FICAS. Mijn naam is Rob Gelijn. Ik ben algemeen directeur en oprichter van FICAS Software. Met trots geven wij de naam aan de handbalvereniging FICAS Aalsmeer. Ik heb zelf vroeger altijd gehandbald, jarenlang gedaan, tot voor mij het punt kwam dat ik de keuze moest maken tussen hoog in de sport of maatschappelijke carrière. Daar heb ik voor het laatste gekozen. In die tijd hadden we heel goede aanpakken met de training, maar zoals ik het tegenwoordig zie, dan weet ik nog niet wat ik dan gekozen had, want dat is heel erg leuk geworden. Maar goed, mijn andere carrière is ook erg leuk geworden, FICAS als softwarebedrijf opgezet. En alweer 10 jaar geleden gevraagd om iets te gaan doen voor de vereniging in termen van sponsorship. Uiteindelijk de stoute schoenen aangetrokken en hoofdsponsor geworden. En geen dag spijt van gehad. We hebben allerlei tijden meegemaakt. Sportieve hoogtepunten, sportieve uitdagingen. En ook zakelijk door allerlei tijden heen. Maar door alle tijden heen voelen wij ons FICAS Aalsmeer. Ben ik betrokken bij de vereniging. Inmiddels ook op andere manieren. Mijn zoontje handbalt. Dus dan kom je weer op een andere manier met de vereniging in aanraking. En zie je ook de passie van vrijwilligers. Waar ik altijd heel veel respect voor heb. Enthousiasme van het bestuur. En eigenlijk ook de sporters natuurlijk die daar heel veel voor opgeven en heel veel voor inzetten. Maar ook heel veel terugkrijgen omdat het allemaal zo goed geregeld is bij FICAS Aalsmeer. En daar maken wij als FICAS, het softwarebedrijf, heel graag onderdeel van uit. En alsof het allemaal nog niet genoeg is, komt er een cheque op tafel van €10.000. Met de belofte om dat bedrag steeds te verhogen met €5.000 bij het behalen van de beker en of de landstitel. Een schitterende afsluiting van deze feestelijke sponsorbijeenkomst.